Het gaat om ritten in de gemeentes Verweddera-Diel, Dantumadiel, Dongeradiel, Kalmelaan, Achkarspelen en Tietje-Extra-Diel. Jij rit hier voor Waaksma bij een onbesteging van deze gemeentes boeten de boord. Maar na een protest en een kwart pleit moest de onbesteging oerdien worden. En nu zit de bedrijf er wel bij. Ik ben als taxiondernemer daar natuurlijk wel blij mee. Want dan kunnen we in ieder geval weer uw materiaal, een gedeelte van uw materiaal bij ik houden. Waaksma docht ontnota leerlingen en doelgroepenvervier. Dus mensen net ziekenhuis of de familie rieden. Het doelgroepenvervier valt in de nieuwe onbesteging voort. En het leerlingenvervier is minder als ontnota. Dat betekent een stuk minder omzet en een onwisse toekomst van een gruttal chauffeurs. Ik hoop de toekomst dat ze bij de andere vervoerders die nou die aanbesteding wonen, dat ze daar onder dak kennen. En dan is het vaak, kijk wat in openbaar vervoer gebeurt, dan krijg je een oorkleur jas gewoon en dan kan je weer verder rijden. Want daar gaat het uiteindelijk om dat de mensen hun baan behouden. Andere taxibedrijven die het ritten van Waaksma oernemen, maar daar ook de chauffeurs in dienst nemen. Zij is officieel fastlijn. De Belutsen gemeentes hebben tas zijn dat ze daarop tasje zullen. Dat we wisten, dat hebben we dus in de bestekking staan, dat komt ook in de contracten te staan. En als ze er net op voldoen, dan zullen we er sancties op plegen. Waaksma gaat uit van goede bedoelingen van de gemeentes, maar hij had er net al te volle vertrouwen in. Als die mensen dat zeggen, dan kijk ik vanuit je wat zeggen, maar dan kijk ik vanuit de mensen dat doen. Alleen ik weet gewoon dat die open vereniging dusdanig in was is dat je daar heel makkelijk omheen fietsen kennen.